Beste mensen van het Isala Theater. Ik vroeg aan de actrices van de comedy Liften of ze wat voor jullie wilden opnemen. En de make-up tassen kwamen tevoorschijn. Lieve mensen in Capelle aan de IJssel, op 10 november staan we bij jullie in het theater met de comedy Liften. En we zijn druk bezig met de repetitie, ja. Maar de dames... druk bezig met de repetitie. En de dames willen heel graag aan jullie uitleggen waarom dat jullie allemaal moeten komen kijken op die 10e november. Ja, maar jongen, het is het Isala Theater. Kom op. Krijg je ook een cadeautje? Isala Theater geeft altijd cadeaus. Ja. Aan alle artiesten. In de kleedkamer komt, staat er altijd een grote cadeaumand klaar in het Isala Theater. Gewetensvraag. Ik ga niet precies zeggen wat het leukste moment is, maar ik vind wel dat een van de leukste momenten in ieder geval in handen van mevrouw de Kruijf ligt. Dat kan ik wel verklappen. Mevrouw de Kruijf. Wat leuk. Wat is jouw lievelingsmoment in de voorstelling? Oh, damn it. Janet. Goh, nou, er zijn er een paar. Er is één ding die ik heel leuk vind van mezelf. Ja, heel erg. Ga ik niet verklappen, want die is te leuk. Maar wat ik heel mooi vind, ook mooi aan de voorstelling vind... Mm-hmm. zijn de scènes tussen Marleen en Mariska. Daar is, nou, en dat vind ik echt, dan raak ik door ontroerd. Dus dat is het... De comedy ligt bij hun, maar ook de mooie momenten. Nou, mevrouw de Kruijf, de comedy ligt ook bij u. Zo. En Mariska. Ja, die is heel leuk. Ja. Oh, goed verhaal. Ja. Wat ik heel erg leuk vind, is dat... ik ken Joke eigenlijk alleen maar als een hele goede zangeres. Maar ze is zo'n grappige actrice. Dus dat vind ik heel erg leuk. En omdat we nu aan het repeteren zijn, vergeet ik vaak mijn eigen tekst. Omdat ik naar de schoonheid van de beide dames, zowel Marleen als naar Joke, zit te kijken. En dan denk ik, oh, chips. Dit was mijn cue-word. Ik moet nu beginnen. Ja. Dus ik ben heel erg blij. En ik kan je wel zeggen dat we zijn nu 2 weekjes bezig. En ik vind het een waanzinnig topstuk. En super goed geschreven. Dus credits door, naar Leon. Door. En het productiebedrijf. JNL is een topproductiebedrijf. Dus meiden, daar gaan we er iets leuks van maken. Yes. En Leon, wat is jouw favoriete moment in de voorstelling? Ja. Oh, ja, dan draaien we even heel kunstig. Ja. Oké. Okay. Mijn favoriete moment in de voorstelling. Ja, dit is Leon van Ude, de regisseur, de scriptschrijver. De man des huizes. Oh ja, ik doe op dit moment van alles. Het mooiste moment in de voorstelling is voor mij... Leukste moment in de voorstelling is op een moment dat Veronique Tefor en haar assistente Janine. Dat is een dubbelrol van Marleen van der Loo. Dat zij een hele intens gesprek hebben over liefde, over wat dan ook. En ineens komt Joke de Kruijf. Ja. Als grote Veronique Tefor fan ertussen. Met een heerlijk accent. Die scène hebben we net gerepeteerd. Die is echt hilarisch. Eén van de velen. Dankjewel. Ja.